Na de wedstrijd in PEC Zwolle wist net alleen nog zagrijnig over het resultaat en de wedstrijd. Wist ik nog ergens oors lulkoer? Was toch vertellen waarover? Nou, zeg maar. Ik had toen Geert-Jan van Beek zien analyse bij ESPN. Ah ja, kijk, het is duidelijk, het zijn commentaren op onze standaard situaties en daar volg ik hem ook helemaal in. Daar hebben we ook echt wel evaluaties over gedaan. Maar dat je praat over het ontslaan van een staflid van Heerenveen, en dat is waarschijnlijk wat snel gezegd van hem, maar ik vind dat niet de juiste woorden als je het hebt over mijn staf. Waarom net? Je hebt het over iemand zijn baan. Terwijl hij al zoveel dingen goed doet, analyseren. En het gaat erom dat de jongens die moeten trappen, het moeten uitvoeren. Maar in het maken van het plan heeft hij zulke goede plannen en zulke goede ideeën. Waarin we allemaal achter staan als club. Jeroen Schepers, die assistent-trainer. Ja, die toegelaten is voor de pro-cursus ook. Die heeft zulke goede ideeën. De spelers lopen ook helemaal weg met hem in hoe hij dat doet. Dat er dan commentaar is op van, ja, ik zou daar eens stevig over praten. Want de corners en vrije trappen zijn niet voor elkaar. Wordt gedaan, maar snap ik dat dat een commentaar is. De inhoudelijke kritiek vies prima, maar dat vies net dat hij dat is maar dat zijn banen op het tocht zit. Of ik weet het precies hoe hij het formuleert. Ja, die moet je ontslaan. Ik vind dat wel veel te ver gaan, ja. Vies dat dan onfatsoenlijk? Dan mag hij zelf invullen wat hij fatsoenlijk vindt. En ik zou het niet zo benoemen.